Dus ik krijg ook nou in een soort droomleven, of nachtmerrie, ik het samen zeggen. Je wil gewoon leven, het is mijn levenswerk, ik ben er dag en nacht mee bezig. En dan in één keer zie je alles in bron staan en dan, daar wil je net vrolijk van, dat doet me heel volle. Krek na 2 uur vannacht kreeg de brandwacht melding van de brand. Een politievrouw die bij Tafel voorbij ried, zegt van vieren dat er brand wie. De brandwacht kon daarom gauw ingrijpen. Dus sloeg het vuur grut om hem heen. Je kunt je voorstellen, die campers zijn natuurlijk allemaal van kunststof. Het zijn dunne wandjes en veel plastic, dus het ging echt heel erg snel. Vandaar ook dat eigenlijk gelijk bij de alarmering eigenlijk al richting de ploegen is opgeschaald richting middelbrand. Zodat je in ieder geval 1 auto extra krijgt. Ja, en bij het hier ter plaatse komen werd eigenlijk al vrij snel opgeschaald naar grote brand. In verband met mogelijke verspreiding en snel veel water nodig hebben. De brandwacht kon na een goed jaar uren het zijn brandmeester aan. Bij het Deiljocht is dan goed te zien wat het vuur in zijn kwartier onjochten had. Met zo'n 6 campers die stonden helemaal in lichte laaien, die ben helemaal verwoest. En dan nog in totaal 20 campers die ik helemaal totaal los binnen, waar niks meer van over is. Wat je ook gewoon zorgt aan de andere kant, kijk eens zien, dan is er een rij dat ervoor staat. Dat is helemaal smolten als het ware, die campers zijn helemaal totaal los. Het is nog net duidelijk hoe de brand ontstaan kon. De politie docht nog onderzoek.